Op 18 april 1916 werd Jo Imming geboren. Vandaag, precies een eeuw later, is ze met haar 100 jaar de oudste inwoner van Venray. Ik merk me niks van 100. Ik voel me 25. Echt waar. De 100-jarige is niet haar hele leven woonachtig geweest in Venray. Nee, ik heb in de Zillik gewoond. Bij halfweg Lisse, bij de Keukenhof. En toen ben ik met de oorlog hier naartoe gekomen. En ik ben nooit meer teruggegaan. Ik vind het hier hartstikke fijn. In 1950 startte de familie Imming een herenkapsalon en sigarenzaak aan de huidige Eindstraat. Dan was ik aan het poetsen en dan moest ik iedere keer naar die sigarenwinkel. En dan kwamen ze weer sigaren kopen. En dan hadden ze nog een automaat buiten hangen met die sigaretten erin. En dan trokken ze die 's nachts open, dan deed hij het niet. En dan moest ik natuurlijk van mijn man naar bed uit. Gaat naar die automaat. Nou, ik was blij dat die in de lucht vloog, zowat. En bij zo'n bijzondere verjaardag mag de burgemeester natuurlijk niet ontbreken. Die gaat nog wel eens op reis, heb ik gehoord. Ik ben nog niet zo lang geleden in Amerika geweest. Ja. Ja, en naar Lourdes en naar Oostenrijk, dus het kan allemaal niet op. Ja, als er een inwoner 100 jaar wordt, dan moet je als burgemeester naartoe natuurlijk. Dat gebeurt overal en dat gebeurt dus ook in Venray en zo wordt het ook. Ik had nog uiteraard een gezond vitaminepakket en dat is dan misschien niet zo heel gezond, maar wel erg leuk. Een chocoladeversie van ons gemeentewapen. Dus daar kan ze lekker van snoepen. Naast deze cadeaus krijgt Jo ook nog iets speciaals. Ja, we hebben het goede gebruik om wanneer iemand 100 jaar wordt, dan planten we een boom voor de betrokkenen in het Eeuwelingenbos. Dat is bij het Odapark. Na deze mijlpaal hoopt de Eeuwelingen dat de koek nog niet op is. Nou, ik wil er nog wel de helft bij, als het gaat. De speciale boom voor Jo Imming zal zaterdag geplant worden in het Eeuwelingenbos.